Een dagje uit in Zuid-Limburg betekent pret en plezier voor groot en klein. Duik in de ludieke wereld en kijk eens verder dan je neus lang is. Doe mee en ga samen naar de leukste activiteiten, onvergetelijke belevenissen en smaakvolle tractaties. Een hele dagje uit met de gehele familie beleven? Kijk dan snel op www.zuidlimburg.nl/kids voor het gehele aanbod.